In deze aflevering moet er betonstwatten worden voor het nieuwe ijsberenverblijf. Maar de groen is sompig. En het rede pandavrouwtje krijgt bezitten van een mansje uit Frankrijk. Studenten van Stenden organiseren een uitje van vlechtelingen naar uw dierentuin. En de makenjongen worden grutter. En verzwaarster Lisa checkt de zoens van de liedjes. In juni komen er ijsberen in Aquazoo, maar het verblijf moet nog wel kleer. Vorige week roepen we het een turflaag gewoon wat de bouwplan even verloren had. En vanwege die turflaag worden ook betonnen pjellen maken, zodat de ijsberen de glaswand net omtreeuwen kunnen. En het had een protterrein. Het terrein is krekt en moeras. De heimachine had er ook een beetje moeite mee. Er gaan metalen buizen in de groen en die gooien ze vol met beton. Want ze wien van de morgen al betierd dwanden. Het beton wordt stwatten van de nachtverblijven van de ijsberen. Ik ga het beton alleen leren om in zijn ogen los te krijgen. Oké. Dan kan ik achterin op. Ja. Ik denk dat ik erin op grens. Ja, het gaat hartstikke mooi. Het gaat zo vlot als wat. Ik ben er maar gelaten weg. Die alles onder de gang. Het is nu 20 uur zo. Hier vraag je erin, is klaar. Dan wordt het 8 cent erin. Bij betonstwarten denk ik altijd aan films en mensen die eronder lezen. Hey Elsie, had vaker er net iets wat zijn, want de spreken er mee. Had vaker er net in gehoord, hoor. Zet er een bultje op? Zet er een bultje op? Dan staat er hier een rede panda voor de deur. Die zit van die kant toch? Ja, we hebben zojuist een nieuwe rode panda binnengekregen vanuit Frankrijk helemaal. Dus die is nou even tot rust aan het komen, want het is een lange rit geweest natuurlijk. En dan gaan we zo meteen kijken of we die kunnen introduceren bij ons vrouwtje. En ze is nou toch wel heel nieuwsgierig geworden van, hé, wat zit er nou in die kist? Dus ze is langzaam een beetje omlaag gekomen en halverwege is ze de interesse weer verloren. Ze ligt nou weer te slapen, maar ja, dat is een rode panda. Nou, op een gegeven moment in het park waar hij vandaan komt, hij werd ouder, de jongen. Het is een mannetje. En de vader die gaat hem dan op een gegeven moment als concurrentie zien. Dus je denkt van ja, hey, deze dame is van mij, zoek je eigen maar. Dus ja, dan gaat de man, die knokt hem eruit. En toen hebben ze dus besloten van nou, dan zetten we hem dus snel apart. En mag je naar een andere dierentuin toe. De kleinklooters zijn ontzettend nieuwsgierig naar de kist. En zometeen ook natuurlijk naar de nieuwe panda. En dat is even een krachtmeting, kijken wie de baas is. Nou, dat zal de rode panda geheid zijn. En de otters denken al heel snel van, nou weet je wat, ik ga weer wat anders doen, want die hebben toch niet zo lang hun aandacht erbij. Die denken vanzelf alweer, oh, er zwemt weer een lekker visje rond. De kleinklauwe otter streuwen de nijkommer het wetter in. Maar heeg in de BM is veilig. Everybody loves
En ze houden de nieuwe panda even in de gaten. Het park is nog net open en verzwakster Lisa zit even bij de ringstartmakies. Want daar binnen inmiddels nog 4 jongen, 2 mansjes en 2 vrouwtjes binnen. We doen in ieder geval iedere dag een check met alle dieren. We willen natuurlijk even weten hoe ze erbij staan, of ze geen wondjes of plekjes hebben. Het park is nu nog niet open, dus we hebben hier nog geen publiek rondlopen. Dus het is even lekker op een rustig moment de dieren bekijken. Een jonge ringstartmaker wordt verzwargen door een groepje vrouwen. Hij zit dus net de hele tijd bij zijn mem. Hij hopt een beetje hoe naar een tante of een achternicht. No one else can make me feel the colors that you bring. Stay with me while we grow old and we will live each day in springtime. 'Cause loving you has made my life so beautiful. And every day of my Ringstartmakers zijn sociale dieren. Die in groepen leven van tussen de 3 en 24 dieren. In de groep is er 1 dominant vrouwtje de baas. Met het dominante mansje vormen ze de kerngroep die het eerst eten mij. En voor deze ene keer had Lisa appels mijn naam. Die eten ze normaal net omdat er te volle suiker in zit. Maar ze maaien er wel heel graag oer. Oh, verrassing. Dat krijgen jullie nooit, hè? Oh, eens. En dan staan er 2 bussen met 100 vluchtelingen voor het door. Een groepje internationale studenten van Stenden in Ljouwert had georganiseerd. The plan today is of course to have fun. I think that's the most important one. We have 2 groups and we are like around 100 participants in that project. And the plan is just to see the aqua zoo, to experience the different animals for the children. Most of them they don't know a lot of animals. Most of them they grew up in another country. So we want to give them an experience and also a feeling of like animals in our regions. To give the refugees a beautiful and meaningful experience. Aqua Zoo, they provided us like a really cheap discount and price for the ticket, and also Arriva Touring, they provide us a lot of buses and for like a cheap price. And it's also good to see, I think, that in general the opinion on refugees it is always discussed diverse in the media, but I think if you really talk to most of the people in Europe, we cannot say from the Netherlands right now, I think in general the general opinion of refugees is very welcoming and very positive, and that was really good to see that also the companies appreciated it, and also the companies were really grateful and graceful to provide us discounts and the possibility to make that happen. Satra, يلا اعمل هيك سيف يلا تعال سنة. Thank you. Een paar dagen later is het weer de pandamansjek wat meer op zijn gemak. Ze zitten al bij elkaar in de beam. En dat is een goed teken. Zocht na je weekend weer naar uw dierentuin,
Want dan wordt er een aap geopereerd om zijn stut. Dus ik ga een stukje staart vanaf halen. De medewerkers van de horeca krijgen een gastvrijheidstraining. En Lisa en Thijs gaan op werkbezoek bij Oude Hans Dierenpark, waar ijsbeer Felix klaar zit om naar Leeuwarden te komen. Zocht komen de snijden op het jaloeren naar Us Dierentuin. Hatsa!